De politieke partijen in de provinciale steden willen 28 februari een eigen voorstel voor een Friesk Rijnbouwgebied. Zo'n beleid moet er neffens de meeste partijen komen, omdat het nog heel tijd bad dat jonge meisken die uit de kast komen haar net altijd veilig vielen en soms zelfs mishandelen worden. In de studio is gast Curvelicious Diamond, oftewel Wietse Hoekstra. Welkom en wat mooi dat je je best om die verhaal even te vertellen. Nou, tieren dat ik je wenken wijzen, maar vind ik mooi. Ja, want Alroene Toonsje, wie is nog bij de provinciale steden om die verhaal te doen. Toen zei dus acceptatie wie net echt, doet ik op mijn 12e uit de kast kwam op het Lauwerscollege. Ik ben versboen in Okorslijn, ze hebben me van de fiets afslijn in het wettertreun. Ik ben er sterker uitkwam, maar achter in de holle denk ik nog heel tijd waarom wie ik altijd degene die ze pakken moesten. Inclusiviteit is net alleen voor Amsterdam, maar jet ook in Friesland. Het is een emotioneel verhaal. Het kwam ik echt binnen bij de stedenleden. Ik ben mee. Hoe is het nou met die? Ja, goed. Ja, dat verhaal zit natuurlijk, nou ja, het is 15 jaar lien, nou aansen. Het zit nog steeds in mijn holle en het spoekt nog steeds roen. Wist, het is wel vergeten, maar niet vergeven, zei ik altijd. Nee, ja. Nee, want toen zei het echt van, als ik op het podium steen, dan zorg ik nog wel mensen die het mij vroeger te pakken horen. Ja, klopt. En wat haast u dan zei van, nou ja, ik steen letterlijk en figuurlijk nou boven je? Ja, dat is eigenlijk wel een beetje hoe het kanasje, ja. Ja, en dat jou misschien ook wel een stukje. Het is steeds maar de letterlijke reflectie van dat het me sterker maken had dan toen ik daar nog zie het, steeds maar. Ja, een beetje het verhaal, hoe zei ze dat in het Engels? Het is omdraaid. It doesn't kill me, but it makes me stronger. Ja, absoluut. Ja. Het vieren van het Rijnbouwgebied betekent dat de provincie emancipatie, sociale veiligheid en acceptatie actief bevorderen moet. En hoe ziet het er dan uit in het dagelijks leven? Vadij? Nou ja, in het dagelijks leven zou er op zich met zijn hele volle verhoor. Maar ik denk dat het wel belangrijk is dat er gewoon maandelijks een soort samenkomst is in de vorm van eventueel een feestje of gewoon een gezellige midje en mij mekaar en praten. En het zijn wel al je social media, maar daar connects net mee. Want als het op mij in je praat, zit er een gevoel aan. Ik heb die een heel app gestuurd, een lab tekst. Maar dat ik daar net een popje bij zet, dan wist je net als er nou om goelen, maar was er nou om laatste. Ja. En dat is het hem. Het gebrek aan connectie en samenkomen, dat is er net meer. Nee, en bedoel staan samenkomen, maar iedereen is welkom. Ik als het zei, ik wil me er een keer in verdiepje of ik vind het interessant om hier eens een keer bij aanwezig te wezen. Ik denk dat het gewoon heel belangrijk is om meer mensen echt te vertellen over wat het eigenlijk is en wat doen we eigenlijk. Want we zijn er altijd. Maar waarom moet wij zo in de spotlight staan? Eigenlijk zou het net nodig wezen, matten. En dat is het hele ding. Ja. En dan gaan mensen wel zeggen, ja, het wordt dus door de straat heen gedrukt. Dat is er misschien echt wel zo. En dat hier net hoeft, had iedereen gewoon een beetje meer mijn iepen blik naar de wereld zegt. Ja, klopt. En als het inderdaad met elkaar in gesprek bent, dan kies dat snappen. Hè? Want toevallig, ik hiette mijn vriendin juist erover. Ik zei, nou, ik ga een interview met Curvelicious Diamond. En ik zei, in dat stukje werken waar ik praat over meesken die non-binair binnen. Ja. Ik kan me daar net discriminerend bedoeld, maar ik kan me daar niks bij voorstellen. Dat is die net man of vrouw viel. En ja, dan krijg je dus wel, ik kan me daar nou niks bij vaststellen, maar ik ga nog nooit met iemand praat die dat viel. Nee. En dan krijg je misschien wel, net dat ik geen begrip heb van die meisken, maar aan de andere kant weet ik echt net wat zij vielen. Ik denk dat het heel moeilijk is om te weten wat zij niet vielt, omdat ze dat zelf net ervaren is. En ik denk dat het eigenlijk net uit te lezen is hoe zij iets vielt. Ik wil net per se, ik wil een beetje onder de non-binaire vorm, omdat ik natuurlijk, nou ja, de ene keer ren ik er als man bij, dan als vrouw, maar het zit er echt wel eens een beetje tussenin. De ene keer ga ik wel make-up op, de andere keer net, dan ren ik op een hak, dan op een sportskoek, de ene keer in het pak en de andere keer in een trainingspak. Het kan alle ja. En voor mij is het gewoon een beetje. Ik wil er net per se een stempel of vastdrukken, maar dat is, ik ben gewoon mezelf. Dat ga ik altijd zijn. En dan meestal wil ik graag dat die ergens al labels. Nou ja, label je het dan non-binair. Ja. Maar ik wil een beetje. Ik wil er net per se een stempel op drukken. Ik ben gewoon mezelf en ik ben gewoon Wietse. Dat zei iedereen altijd. Wietse is gewoon Wietse, mooi rinlitten. En net volle vreugde en gewoon
Als het net leuk vindt, zus de andere kant maar uit. Ja, maar dat is inderdaad om dat te bereiken bij de jeugd. Want ik bedoel, door haast een hele mene tijd gewoon op een middelbare squallen. Ja. En we moeten er nou wat naar dat meer ik daar accepteer. Maar waar begint dat dan? Begint dat bij de ouders? Of? Ik denk dat het begint met voorlichting. Want heel protemezen werd eigenlijk helemaal net weten toe haar. Die werd helemaal net weten hoe praten. Die werd net weten met skellen. Die werd net wat van mezen had ze uitskellen. Die had geen begrip. Want die mezen weer net jet. Omdat ze net vertellen kunnen hoe het eigenlijk in elkaar steekt. Wat ze eigenlijk binnen, waar ze eigenlijk binnen. En wat ze eigenlijk doggen. En wat ze vielen, wat is mijn expressie, wat wil ik zien litten en wat wil ik zien litten onder de wereld. En meesten hadden heel gauw een oordeel over veld en die zeiden, oh ja, die is homo. Ja, mooi, dat wist ik al. Bedankt dat je me er nog een keer aan herinnerst. Ja. Wist, waarom? Stel je voor, ik ren op straat en ik kom daar voorbij en dood denkt, oh, dat is een homo, dus door raast homo. Daar raas ik toch echt net weer waarom hetero. Ja. Nee, het is zo belachelijk om mij homo te schelden. Dat is vind ik gewoon iets doms. Ja. En dan denk ik bij mezelf, ja, ik raas ook net. Nee. Ja, de lessen toevallig week in Amsterdam. En toen zeg ik 2 man die stien te toetsen midden op straten. En dat wie op de gaybuurt. En dan juist ik in één keer die site ba homo's. Dus ik keur er rustig in en ik zei, als toch maar die vriendin steeds te toetsen, zei ze direct net ba hetero's. Nee. Wist, het is een beetje, het moet een beetje meer normaliseerd worden. Ja, klopt. En de hoest het net te accepteren, maar gewoon respect voor iedereen. Ja, want dat vind ik het allerbelangrijkste. Ja. Respect voor mij elkaar omgaan. Wist, we zitten bij geloofsovertuigingen en bepaalde mensen die vinden het gewoon, die tolereren het net. Maar daarom kun je wel respect hebben voor iedereen. Want wij hebben ook respect voor wat stodost. Ja. En wij hebben ook respect voor die geloof. Daar discrimineren we die ook net mee. Nee. Dan kun je u zeker in litten. Ja, zeker. Want Van der Meer, psycholoog bij het COC, kregen de meeste vragen van de steerteleden. We namen de cijfers van acceptatie. Hij zei dat 93% van de Nederlanders vindt dat elke niet hemzelf wezen kan. Maar als het dichterbij komt in een eigen familie of vriendenkring, dan wordt dat percentage dus rap leger. Maar hoe is dat in die persoonlijke verhaal? Hoe is het in die familie, vriendenkring? Ja, ik eigenlijk, wie iedereen bij mij wel heel erg accepterend. En wist ze 93% zei dat ze hunzelf wijzen kennen. Maar onder druk zei iedereen dat ze die zelf wijzen kist. Maar ik kan me net voorstellen dat 93% zich ze kind van do kist die zelf wijzen. Nee. Want als je dat op alle mensen neemt en dat ik dan steeds maar teruggaan naar Aranne, toen ik mijn make-up dwang, ging ik live op TikTok, dat doe ik wel vaker en dan doe ik gewoon mijn make-up, praat ik met de meeste kist ding vreeg, kist ding ze. Ik had 221 accounts blokkeren, maten, omdat er alleen nog maar haatcomments zit. En dat is felle ziektes, vreemde woorden, er was voor alles uitmaken. En dan denk ik doe het voor de mensen die het wel graag willen. Ja. En daarom zet ik trouw. Maar het laatste zoek ze stabiele live, maar ik vind het wel prima best. Ja. Maar ik ga trouw voor de mensen die het wel leuk vinden. En die het wel graag connectie lezen willen met mij. Of ding vreetje willen. Ik wil de dingen uitlezen hoe make-up. Wat broek ik nou eigenlijk? Hoe doe ik het nou eigenlijk? Wist, het is ook een beetje educatief, denk ik, of zo. Het is een soort make-up cursus live. Ja. Maar ik wil de ding, persoonlijke ding, verhaal verteld. En ik merk gewoon heel erg dat mensen er toch wel behoefte aan haast, zeg maar. En al die orenmeesken, als er geen behoefte aan haast, sjugde dan net. Scroll voorbij, dat is zo makkelijk. Ja. Er zijn zo'n miljarden filmpjes op TikTok. Het scroll gewoon lekker voorbij als niks leuks te zeggen naast. Nee, klopt. Nee. Nou ja, op 28 februari dan stemmen de provinciale staten op nee over het Rijnbouwbeleid. We hopen dat er iets heel moois uitkomt. Ik hoop het ook. Maar ik heel hartelijk bedanken, Wietse Hoekstra, of Curvelis Diamond. Dankjewel voor dit gesprek. Graag niet.